Pet Gayadin, de directeur van Intercity Bond, die heeft er onlangs op social media een voicing geplaatst over Marlon Rosenblatt. Marlon Rosenblatt die heeft er daags daarna via TBN Prime Alert gereageerd op de uitlatingen van Pet Gayadin. Pet Gayadin die zou gefrustreerd zijn omdat zijn plek Intercity Pont geveild wordt. Vandaar dat Pet Gayadin dan deze uitspraken zou hebben gedaan, zegt Marlon Rosenblatt. Pet Gayadin die reageert nu op zaken welke Marlon Rosenblatt heeft aangegeven in TBN Prime Alert. U hoort Gayadin. Dus eigenlijk is meneer Rosenblatt geen reactie waard. Als het iemand anders was, kon ik nog zeggen, oké, die mannen praten wat. Maar Rosenblatt moet de laatste persoon zijn in het land die wat moet komen uitleggen. Over mij, over wie dan ook. Waarom zegt u dat? Omdat Rosenblatt is een onbetrouwbaar persoon. Onbetrouwbaar. Die meneer hij heeft zijn loopbaan begonnen bij de NDP. Denkende dat hij miljonair zou worden. Alles wat hij zegt, dat aan een money, kan zoeken beelden, die meneer Ganes naar het Surinaams volk. Mek dan go luku YouTube, mek dan go luku de oro beelden, mek dan Google, dan mek dan go luku de beelden. Sana de verklaring samen is leg vooraf ba. Ja? En deze man is begonnen bij de NDP. Hij is letterlijk weggejaagd vandaar. En dat amangwe, dat ma weri van man, dat ma jaga man. Maar hij heeft zelf bedankt. Nooit, zeg een pestgeier die zegt dat. Nooit. Hoe je me hier ziet, ik heb contacten met de VAP, ik heb contacten met de NPS, ik heb contacten met meneer Sapoen, ik heb contact met de president van het land, ik heb contact met de top van NDP. Iedereen. Wat deze man doet, om zijn doel te bereiken, hij wil wat dan ook, wil hij in het DNA komen zitten. Hij wil DNA-lid worden. Maar deze meneer gaat nooit wat betekenen voor politiek. Hij is afgeschreven. Je weet, alles heeft een vervaldatum, toch? Alles heeft een vervaldatum. En die vervaldatum van meneer Marlon Rosenblatt is al lang geweest. Dus die man telt niet. Kijk, toen hij is gekomen binnen, hij was bij, via NDP is hij gegaan naar ABOP. ABOP heeft hij zich zo groot gespeeld, zo groot gedragen, alles, dat hij een grote spits is als Messi en Ronaldo. Nada. Ronnie Brunswijk heeft deze meneer op de 5e plaats gezet van Paramaribo. Tijdens de verkiezing van 2015 is hij op de lijst, DNA-lijst van ABOP gekomen. 2015. Hij heeft maar 60 stemmen behaald. 60 stemmen mibala yuhal. Mibala mati Marlon. Mi denk tak na nga interview di stide. Yu abif tapu. Mi betay ik basot partay im go opo. Des kandi if yu opo a partay dat minawa karaneng. Me if yu opo a partay dati. Kandi yu fen wan tumang. Abo yu ken bigi. Abo yu ken dat bigi. Kandi ka fen wan tumang. Ja en inaf ap fraga want je ziet de fraga dat de overal. Dat mij accepteer de mangba. Vanaf hij de ABOP heeft hij niet kunnen overtuigen. Maar kies 60 stem nog. Je kan iemand niet zetten op de 5e plaats daar, maar je kan 60 stem. Je wil in de politiek gaan, Marlon. Dat je naar 100 man refi, naar 200 man refi, 500 man refi naar Marlon. Jongen, als ik weet niet of ik zo'n woord mag gebruiken. Maar hij kles nu. Hij kles met politiek nu. Marlon Rosenblatt, jij kles met politiek. 60 stemmen, jongen Marlon boy. Dat heb je maar mis, hij was wagijar.
Mi denk tak de map 60 80 ma moro you. Moro aanhang. Je hebt niks. Is hij afgeschreven bij de ABOP? Want dan nou, meneer, voor de ABOP toppers naar bewana man. Wat? Mi heb lijn naar de man toch. Mi nou een organisator. Ik ben goed met ieder. En daarom wil ik Suriname laten wijzen dat deze meneer, wat deze man allemaal heeft gedaan. Maar is het om de 60 stemmen dat Ja. ABOP hem niet meer wilde? Ja, hij had een grote mond. Tak, dan maar bedenk moro voor toch. Koedelijk. Wat man ook kan investeren. Een partij investeert in jou. De meeste van deze mannen denken, met jump of jam, met jump of drapen. Mogen van een precies potty. Maar je moet ook een beetje aanhang hebben. Je kan niet. Meneer Gares nog aan doen een programma dat is een lucky programma toch. Je kan doen. Suma moest lukken programma ten minste. Toch? En malon denk je. Telek a jugu ko na ABOP. Mi kan taki. Jugu kong. Dama binitama tak. Ishap chim af mungo ab mamoroyo. Kode alak 60 mang. Da malon mino sabiera. Brada ilaser. Malon ilasing. Nanga 60 stemmen. Toen amang emek moeite. Skona fiape. Ama rekonja. Hij is hier gekomen. Hij heeft met mij. Amay takami takpets. Takami. Motegi kringere. Afiapi top nobelos tamang. Dus hij is naar u toegereden dat want ik ube abwang band wel, ube sap makandra wel. Ja, ube sap makandra wel, mano tak ube bung. Tok, ama beda ABOP, verkiezing day, ube rey voor sa verkiezing, amay rey kong isabi 2015 asowe takik ba. No amang konja, amang feni taki bek mi pa ma fugwa fiapi. Mita matak malon. Te mek uitspraak sa tot uitspraak meki luku 5 tanga san toki 5 tanga demang. Toch amay kon bijna alapt alis tamay sa. Hij gaat naar huis. Amay ben konja. Mi heb getuigd alle demang ja. Ala day malon deja. Ala day malon deja. Malon Rosenblad dis. Ala day adena intercity ja. Telek mi bel meneer san toki mi tak yung voorzitter. Kuya pa man. Ko luku kada anhang gro. Kana map moro anhang no. Tok kana map kis anhang. No patamang santo kita kabo na span cara makong. Ko luku ko taki. Ya. Yesterday damay taki. Mi nanga want to top of VIP nanga Malon Rosenblad. De eerste dag wil die man op lijst gaan. Ondanks dat wij wisten dat hij al maar 60 stemmen had. Hoe tayo matakabo Malon, niemand is zeker van een lijst. Wie is zeker van een lijst? Geen enkele topper is nog zeker. Lijststory net, taki binnen via P. Mitak maar, if you want, je moest dringen door goto, goluku, of araye doro. In een partij, je moest waka, en een partij. Oké. Dama kong, utakanga santoki takabo. Tweede of derde day, komt Malon met een grote dossier, zogenaamde dossier van de familie Bouterse. Heel, Sodeki. Hij zegt, amabi bijna 100 bladzijden ja, A4. Met bewijzen van Dino Bouterse, met bewijzen van die andere Bouterse, met bewijzen van de president. Toen Unutaya Mantakuluku, de VAP heeft een lijn getrokken naar 2020 toe. Jij bent gekomen in de partij, je moest hoor alleen de zie. Uno Gwen, duel, mafia duel. Ambat yang ada mapori, yang ada mapon trobi da iwan kopura trobi ja. Tok? Oké. Dat kon regel, u soramatak uno Gwen duel san nga mafia-achtig. Want amas bewan ko nga mafia-achtig sani. Derde sani, amatak hij wil een programma via Power TV. Fuko Yandemang is as Lembo Amabodu. Utagi bena via P verband utaya matak yung ano de mogelijk te kan de crossbay van verkiezing somasan kong kan kong. Uno jamang. Dat refi matak ya verkiezing na gangster. Gangster even verkiezing. Maar mi wan sora matak amalis ano gangster. Amas na plastic gangster sapte
Te je hebt gangster na nga plastic gangster toch. Dus amai is nou of de plastic gangster. Amai is ano gangster. Dus er naman tak en politiek uneuro ko nga gangster. Politiek nafcha ontwikkeling kong. Politiek naf luku sa eduguan konere. Dat na politiek. Politiek anaf go gangsterachtig model. Toch. Derde probleem, vierde probleem dama kong. Amai bigyan ka nga lees fu a topper disi fu NDP. Dat topper, dis mustroto, dat mustroto. En te luku de papira de sitak. Next man nabilek wang blanco afir. Blanco afir. Not more, no one, no one, next. Wis si challenge wang, wis si taka papira challenge wang perstref no man gebruiking. Wang persa op pas wis wang mek wang chineng. Tak yung luku, we hebben iets van zo'n topper. Niks. Ama kong nanga bijna fu meneer Abrahams noemen ama bijna 20 bladzijden. A4 papieren. Dulu ko desan zomaar naar de krantenartikel amateki nanga de persberichten na dati ubeberkantak die man heeft werkelijk bewijs. Niks. De ufal gamantak yung ama is na bluff ay bluff. Daw wekok bawa muntu mong daw chitak na bluff ay bluff. En so bluff ay bluff. En dan ben of pay. If malon het tak inuno, tak via pay racistisch of zo. Dan kan man leggen tak nooit malon dringen door gona hoofdbestuur of vergadering. Men kan elkaar one day gimi. Per man nodig malon Rozenblad dis uit. Gewoon bestuurvergadering. Of gewoon resortvergadering. Of gewoon wijkvergadering. No man waro ka nga mang. Amais maniere no bung. Mamichi chinso ina voicing schrift sa use sin put up social media. Drape michi wetak over Christopher Kerstenstraat. Want in bijna alle de interview ng TBN Prime Alert, amang etan taki dat na ing baby in feite door hem wang vergadering in de geschiedenis van VHP hoort drape in zo'n buurtie. Hij praat over een ghetto-buurt. Die vergaderingen zijn dankzij hem en hij heeft ook daar financieel ondersteund. Next, ik kan maar zorgen dat ik het niet man. En tegen deel aan mijn game de man. Mijn ongeluk heb niet goed dat hij. Maar deze meneer heeft 21.000 gehad. Toch? Ama kies 21.000 van hoofdbestuur voor een vergadering. Tentimoni no pai, Pokuma no pai, Damasa yepi no pai. Tok, ama buta harmony. Da usitak uno mauro ka nga itok. And if you leg uit tak you make a vergadering voor Christopher Kerstenstraat, dat is het leugens. Aman sa duwa vergadering voor Christopher Kerstenstraat, na powisi tan rape. Powisi mundrar. Dus if powisi may bribitak powisi pot money. Ano malon? Hij heeft, want powisi na matifing en in feite na zodoende is het georganiseerd na een actie powisi, want powisi no best op VHP. Wel ibinas ranan tok. Sumana sa VHP. Sumana sa NDP. Sumana sa percaya lor. Self a baby sa ikoboro de masap semua hadjo. A baby sa ikoboro asap santo kikba. Dus abang doang beroep tak abang horong vergadering da isap bebeda ubeda na sem groep to stella ma fortak yung abong en da di powisi kong da bleke tak ama nga powisi werkelijk na mati maar mati a vriendschap no bede so bindend fos vergadering na een olifant a vriendschap dat dama be abig ba eerder maar een olifant da ons refje tak yung nou dama bong nga res refje dus toen ama cha powisi kong en amang hori ma mosori powisi ref ama bem chimoni en powisi spend amoni. Maar later uno bedenkt dat yung malon pot amoni amat malon kies amoni van hoofdbestuur. En dan komt op malon dadelijk er eerlijk man sa may play. Eerlijk man sa may play. Dan vergadering hori ama bluff, komt op voorgrond, komt op disi. Maar deze man kan zich niet gedragen. Eerste aanval sa mabigina. NDP!
Bouter zo. Ama sa meeting, wam ci vergadering, unego tak bouter sa tori. Unego tak suma fufuro na ngas mana fufuro. Unego tak ontwikkeling sani. Ukoli ba mang? Amatak wan sani tak intercity ka failing. Alas masasap mi, de masasap tak no ek kwam persil huren. Mina mi jura pres langdurig. Dit is wat jullie hier zien is 10 jaar tijd. Ik huur het langdurig. Dat va intercity ka failing. Pa manjere. Dus even mano abi samftaki. Amatak vanwege afveiling, ieder gefrustreerd nou. Dus even man op next futaki. Toch mo sorry dadelijk papira. Tap sumaneng agoronde. Agoronde is anof mi na yuru na yuru we pai. Jabe de mo busi. A yuru. Dus Marlon Rosenblatt, als je niks te hebt te vertellen, toch, controle is revie. Maar waarop ik wil gaan, is dat deze man telkens met wat lofromo uitspraak aan mij doen. Aan mij takisan suma, maar suma ne jompo tactiek hamang. Suma ne jompo tactiek hamang. So, walesi amataki, amacha president Bouterse gona bonumang. Acha president Bouterse go bibiri na yo me ka uitspraak of pe. Ja toch? Na yo me ka uitspraak tak acha president gona bonumang. Me wa dak malon uit. Malon you get sif cha pres gona wan bonumang. Da say no aksa bonumang, me ka bonumang lukuyu. Me ka bonumang be lukuyu, da ma tampoti na wan vaste partij. Me ki tron voorzitter. Wat da wan bonumang go tok? If kan chara president go na wan bonumang. Dan me ka bonumang lukuyu tok. Me ka bonumang lukuyu dai na be jompo tanga di ftide so. Tok? Tweede sama lekheid. Ook toe, mi denk na je interview toe, tak aan mamek de toilet voor zeer. Het kost maar $20,000. Malon, je bent een leugenaar. Allemaal sabi tak, tema partijcentrum met meki, wisa olifant bij meki, eerste van zijn meki naar toilet. De toiletten voor oseer na vanaf eerste day de toilet drapen. Meu actie malon, ote you make de toilet dati. Je taki if de NDP man want taki, dan me want taki dem am chinso. Me want taki dem af NDP. Tok? Amang tradi me luko me bunang want to toppers for NDPers waloy kong walof de may kamija. Mes danga de may sormi app luko fa malon Rosenblatt begimi. Fu mek miracle mo asprak fu gwa president. President ne ontvang amang. President nap next fu suko namang. President Farah amang sap sana politicus sana politik ama shik batak malon heeft niks te bieden. De mason me ome app. Wan trasani ama kona wan het dossier na VAP. Mi de derde dag ba. Fama comes na VAP derde day of tweede day ama kan wan het dossier voor familie Bouterse. Tak osroto familie Bouterse. Utaya matak lugu VAP pour one lane. Gona 2020 de rustig. Ama boka een programma na TV voor Yandem of NDP. Utama rustig. Wat inam lukot tak say da manaya abob. Ama be gof etang abob tu. Damot of abob. Madama horen klem. E me kama verteri bung. Damaf abob ay de petbulat misabi sa horama klem. Ama plasje nem bruko. Malon Rosenblatt disi. Plasje nem bruko. Plasje. A gangster sa may play, a plastic gangster di sa may play. Malon Rosenblatt, plasje nem buruko. Dire boy fu abob, horen ka na putak, malon. Sana non se sele koy. Defi ernstig. Dan malon plasje nem buruko na nga her go to, na nga adresan sa may weri. Plasje nem buruko koon. Dat mek je sitak, amane tak next fu abob. A TV programma, no sani. Tewe sino utak, bena abob amakis testek stemma. Na bluff ama bluff. Ama na next. Dat hoe takik ba. Maar laatst me luko yung programma. Wa interview van man. Dan me tak. Ik verdeel kafels. Maar dan geen me break jongen. Je verdeelt kafels. Je hebt zelf niet. Voor wie ga je verdelen? Voor wie ga je kafels verdelen Marlon? Mek Marlon Rosenblatt. Chari go one day tok meneer Ganes. Mek ama chari go one day. Mek ama sorry sot kafel ma prati. Giwans ma. Dan me tapu direct. Me tap direct ng alasan ni. Maar zo lang deze Marlon doorgaat. Ben ik ook actief.
Omdat ik wil Suriname waarschuwen voor deze man. Suriname moet weten wie Marlon Rosenblatt is. Dus voor amang verwan kans amang DNA lid. Want dat zijn massa mij kost dat politiek namoni if you want voor politiek hem go. Maar samai do. Samai do. Go look de interview de oro interview van man na meneer Pierre Kandrape na programma Kak. Deze tak amatref tak itak. Mi luku if go luku de oro interview van man Abob. Deze tak duidelijk amana politiek at go futrong Diana lid. Ano lekamang. Tak. Dus sama di se leg uit. Ama se leg uit tak kost op wat dan ook. Wie samang mus wiki want dede mang fustem jamang amaris want doing. Dat na Marlon. If amay leg uit tak te ogo yang roti of ogo yang sani aprete broko. Tak. Dat zij dat pretty no broka kula krik Marlon Rosenblatt. Zij dat pretty no broka kula krik di beyang Marlon wayang IT roti na kula krik. Benefiapi. Marlon iwayere. Marlon Rosenblatt iwayere. You wayang IT roti na kula krik. Da fa de pretty no broko. Pa ye fide. Pa aisa 20 fide. Pa aisa 20 fide Marlon. Ye me ko bigin utok. Tak ina yan nga disine yan nga dati pretty no broko. Dati yan nga depan nakula krig dahil serious ano bro ko. Inyan tok. Baka nati ama ko na nga ina sestekning fu NDP suma. Ama ko nga walay fu ina sestek nama ulu ko desani usitak na loose alarm. Loose alarm. Isa solis damay bel brancho risk ko nga 100 tactics na late. Damadoro na plus van bestemmen dan misschien na loose alarm. En nasan Marlon do. Wat rasan sami urak tapamang. Wat mi fenta ko einde mus ko na mandisi. Wa einde mus ko na mandisi. Amano kango so doro e koskos malamang. Loko no mi sa katori ya mama gas ko na kangifte. Marlon, je gaat geen moer kunnen doen met zo'n aangifte. Heb ik je bedreigd? Ik heb Suriname alleen verteld wie je bent, wat je doet. Ano yung mustaki e kos ma ibru. We sorry tak stratimang libi na wan tof libi. Stratimang libi na wan tof libi. Dus te jompo so imu se farwak tak wandi mo wamo jompo japi fututu. Tok en amadi si Marlon of contact meneer Marlon. Amadi si Marlon Rosenblatt. Amadi si leg uit naar YouTube. Tak amang na maseta regering Bouterse. Hij is Ronnie Brunswijk en Leo Brunswijk gaan halen. En dan maar Tjademan go naar Leonsberg naar president. Leugens! Marlon, je lei. Nooit. Mitaka Brunswijk, mitaka Leo, mitaka Ronnie Brunswijk, mitaka president Refi, mitaka memang amay lei. Marlon nooit no inbrengt tak na maar zet regering. Marlon wil doen overkomen alsof hij belangrijk is. Mama no belangrijk. Marlon disi. Ama no belangrijk. Loko. Tap ala fasi. No me sitak amay kang hat. Amay kang hat. Tok. Mama me aksi tak Marlon. Debe yan de rota kula krik yung. Ala son debe danga de mafia pia kula krik. Ye swing. Ye moto ita watray ye ko yang waroti ay adok sabong ye gue baka ay aluroti wanta motegi kengera ma loba aluroti amano lobdal roti na so aluroti malone suko tok en mewang mek Suriname sabi tak Marlon Rosenblatt disi mek dama lugbangeng en disen tak ano tak ama moto Filipino damogo deze man brengt Suriname in de war.